En dat hou je nutst. Ne? Die kwiezel. Ja. Het wordt in zijn kwiezel uit morgen schien. Die willen zo hier in de hemel zien. Die latgestreken lokken, zie je sokken. En voor onze Herjot, der alles weet, der ken kwiezel in de hemel let. Lief Herjotje, zeg, wat han ich dich gedaan, dass du mich niet in de hemel let zien? Ich han niet gezongen, gedanst und gesprungen. Wenn ich die anderen naar de bel zag, Jan, dann han ich mir Köpke Kaffee laten, Jan. Sankt Petrus war in een leven jong, hoe ich mich immer so jod met stong. Ich jong hem duks besuchen, met al mijn kerkenbeuker. Hat mich 10 keer in de kerk gestaan, ohne 7 Mal an het Hetzke geschlagen. Petrus riep met lautem Geschrei, Quiersel, mag dich fort van hei. Ich han die Poort geschloten, die Quierselen blieven boeten. Al die engelkes, die riepen vom Balkon. In de hemel, daar had geen Quiersel jet te doen.